Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Het is Wensje en dan zit ik in het café van de Omroep, altijd met één gast om tafel. Je hoort een man die ik al jaren ken. We delen een groot deel van zijn muzieksmaak, maar dan komen we uit bij rock en metal. Hij had een eigen label, had een platenzaak en vaak in de publiciteit vanwege zijn valleven van een prachtig mooi voetbalclub, Cambuur. Het is een woordpik, Jestermar City, Ja. En hij heet Tam Oosterhoofd. Tam Oosterhoofd, ja. East Lake motherfucking City, jongen. Dat zijn we weer vroeger. Ja. Hoe is het? Ja, best. Ja, naar omstandigheden al jaren. Het is, ik ga minder klap hangen. Zal ik het een beetje vertellen? Ja. Ik ben in oktober ben ik geopereerd van de dikke darm. Vanwege kanker. En dat is 2 dagen na de operatie is dat misgegaan. Kwam er een wondlekkage. En daar ben ik onmiddellijk moest ik weer geopereerd worden. Daarna IC. En een heel lang verhaal. Kwart geworden had ik 4 weken in het ziekenhuis liggen. Toen ze eigenlijk in het ziekenhuis niks meer met me dwang kon. En toen moest ik naar de good old Beetse Zwaag, naar de revalidatie. Ja. Winterstein in de Volksmond. En daar had ik nog een week zo'n nacht geweest. Tot aan eind januari, toen ik weer thuis naar huis mocht. En dan denk je van ik mijn huis, ik ben er weer. Maar toen kwam de klappas. Dan begint het haast nog. Ja jongen, we ben nu januari, juni en ik ben nu nog bezig. En ja, de artsen zitten dan van ja, dat doet wel om dat IC-syndroom heet dat, om dat voor te krijgen. Best wel een jaar bezig. Dus ik ben nu in een soort traject van heel veel te bewegen. En zo probeer ik nou dat uit mijn lichaam te jagen. Ja. En dat gaat lukken wel. Het wie even spannend. Ja, ik heb 4 dagen op de rondje lijn. En daar weet ik zelf natuurlijk helemaal niks meer van, want ik weer helemaal van de kaart van de wereld. Gigantische droom dat wel. Dat komt steeds meer, komt het naar boven, wat ik al je field had. En, maar mijn vrouw natuurlijk en mijn broers en mijn zus die gaan natuurlijk heel veel om me heen staan alle jaren. En ja, dat weer verrekte moeilijk, zeker in die coronatijd, want dan mocht altijd maar INB. En ja, dan word je eigenlijk machinaal om in je heen te staan. Maar dat kon dus toen net. En ja, toen had ik echt 4 dagen op rondje. En toen begon ik gelukkig na 4 dagen de nieren met te werken en de rest al. Ja, en dan kon heel langzaam de hartlongmachine eraan. En zo gaan ze me toen heel langzaam de wekker maken. Bist de bord verschrokken? Ja, toen kreeg je ja, zit in een realiteitscheck, maar dat is echt een klap hongen. Echt. Het is heel moeilijk te omschroeven wat hier ook komt. Maar dan, de momenten dat je vooral nachts in het ziekenhuis of in Beesweg de tijd hast om naar te denken, want dan lijst natuurlijk heel schoffend wekker. Nou, dan komen er wat dingen binnen, Willem, ja? Ja. Dan pak ik dan wel mee om. En gelukkig kan ik er heel goed met mijn vrouwen praten en met mijn broers en zus. Dus dat maakt het wel een verschil. Maar die had het intensief meemaken. Dus dan kan je erover praten. Ja. Dat is mooi. Hoe heet het? Wat, ik kan me voorstellen, zeker als ik nog het berucht krijg als kanker haast. Ja. Gelukkig is dat nou voort. Hè, Ja, de kanker is helemaal voort nou. Ja. Dan is de bietenbrug op om het zo maar Ja, te doen. dat schrikt wel even. Dat schrikt wel even. Ja. Hast je nou ruzie met een lief of met een kop? Of hast het al nog net. Maar nog net? Nee. Maar ik kan me wel vertellen dat het vertrouwen kwijt bent. Ik kan me voorstellen, ik zit naar dat maat. Ik ben opgevoed met dus men weer nou wat een keiharde vrouw. En die zijn er maar net zo zeuren en met de kapscootje en de voorwiel, zou je toch? Maar ja, dat kan je wel zeggen. Ja, maar natuurlijk, dan denk je altijd automatisch dat grote K wordt natuurlijk, dat is altijd voor iedereen is dat beangstigend. Ja. Het enige wat ik nou tegen mezelf zeg, ik wil nou intensief in de gaten houden. Ik wil om het hier word ik intensief controleerd. Nog meer als wat een oor boven de 50, want dan krijgt iedereen die test. En dat ik daar wel om mij doe. Ik ga zoveel jet in het ziekenhuis. De mensen die zijn, die smaken test, smiet maar voort, weet je wel. Want als de 50 plus bent, heel veel mensen weten dat misschien net, dan krijg je dus een test. En die mag even in die poep drukken. En dan wordt opgestuurd worden naar de grens. Ja. En dan wordt het van, er wordt een knikker. Ja. En meestal is er niks aan een knikker. Maar soms wel eens wat. En zo gaat het voor bij mij. Ja. Ja. Dus en die arts zei ze mee, als je dit naar die heerst, dan heerst hij net druk bij je, hoeft toen in een feestje, als 60 waren, zei dat heerst net met hellen. Nee. Kun je zien, hè? Ja. Nou, dwaan, jong.
Absoluut. Ja, Ja. nee, ik ben 54. Als het goed is, Rudy 54ste. Of van 54. Oké. Zoek ik zou kennen. Ja, ik weet het Ik ga nog niet. geen, ik ben ooit dan bel ik ze wel, maar ik ga nog geen brief voor. Nee. Geen twijfel over mogelijk. Nee, Dat zo'n nee. testje, Ja. die helpen kind. Ja. Nou, En die tik, die zal misschien aan wil komen, want je begint steeds, er komt steeds meer binnen van wat er al gebeurd is. En dan denk je letter van hey, dat had toch iets daarmee te maken. Je wordt een beetje emotioneler. Je begrijpt meer een oor. Als die wat vertelt, dan denk je van hey, je luistert wat meer naar wat een oor beleeft. En soms dan, als je zelf dat net beleefd had, dan denk je, man, ja, lul maar wat. Het zal wel, ja. Het zal wel. Ja. En nou wat erin komt, dan mijn hersentumor of weet ik, dan denk ik zo, wow, zou we doen? Ja. Dan denk ik van, nou dan begin ik, zeur ik. Maar dan is er iemand die is nog volle verder van het paard. Het kan er altijd oors, hè? Ja, het is altijd oors, jongen. Ja, ja. Maar ja, ik ga leer in bezig weg. Iedereen had zijn eigen troubles. Dat is nog een keer zo. Het is het flauwste brechtje ooit, maar haast tijdens dat soort periodes dan naar de muziek nog eens op, of net? Ja. Ik had in een beetje zwaar, dat weer prachtig mooi regelde. Ik een iPad. En nou ja, thuis had ik maar alleen maar zo'n Samsung pad. Maar dit is een iPad en die kan krijg wat meer. Nou jongen, daar koekt me zo mooi mee uitleven, jongen. Daar. Ik lei alleen nog op mijn kamer. Dus nee, de week, nacht en dag week mijn muziek en ik films. Maar ik had daar ook geleerd, podcast jaren had ik daar geleerd. Mooi verhaal, daar valt mij in sliep. Dat is heerlijk, dat gewoon. Hè? Lekker wat dingen die er babbelt. En dan is de muziek wel een troost, eigenlijk, ja. De gekste muziek. Ja, dat wil ik graag weten. Ja. Wat voor muziek draait dan? Zo, ik ben natuurlijk, in mijn hart ben ik een rocker en een metalman. Maar ik hou van de blues tot de soul, tot het zwierste metaal ga ik draait in die tijd. En mijn koptelefoontje hik mij en ja, dat koet en prachtig, jong. Toch nog een soort soundtrack van die ziekte, als het ware. Ja. Misschien maakt dat dus een keer een best-of van mij, van mezelf, van wat me er doorheen gescoord had. Weet je wel. Maar Coat & Bee had me er ook doorheen gescoord. Ja, precies. En de oude dingen, de cliché-mannetjes. Het relativeren naar. Ja, dat vind ik, dat ben dingen, dat kerst op mij, weet je wel. Ja. Mooi is best. Tam Oosterhof, Ja. dames en heren, zit hier bij mij aan tafel. Wij vragen altijd om 5 platen. Soms zeg je een deel zelf uit, dat hij een cd uitgebracht had. Dat doet Tam trouwens zelf wel, maar dan van oren. Maar in dit geval heb ik hem vragen, meidje een mooie soundtrack voor dit programma. Hij kwam onder oren met Frank Marino en The Answer. En dat is een deel van een DVD. Maar straks hebben we nu lezen hoe en wat. Zullen we hem eerst even draaien? Ja. Dames en heren, Frank Marino en de kar van... Ja, lekkere live-opname. Frank Marino en The Answer. Ja. Tam Oosterhof, Prachtig. je te gast. En had deze plaat, opname, DVD is het eigenlijk, maar ik zeg uitzocht. ja. Tenminste, even, deze opname die ik pakte, komt van een DVD. Ja, maar ik hier de hoop, maar dat is een oudere opname pakken. Zo Oeh, nee, ik ben modern, hè? Ja, snap ik. Maar ik ben het noemen kennenleerd. Ik had ooit toen ik een jonkje van Nierstolvertredje had ik een LP gekregen van mijn oudste broer, die Pieter. Beton heette die LP. En die weer van Alfred Lagarde. En die blauwe LP, misschien kent hem. En daar is die deze op. En waaronder ik nog Pat Travis die erop, Hart, Barracuda. Nou, ik hier toen nog nooit had van Hart natuurlijk net. Toen is het geen internet. Ja. En Les Dugas die erop. En zo'n soort bands wat. En dat is de term metal, wie toen bestiert toen nog net. Toen is de hard rock of heavy rock, wie het dan. En dit wie toen natuurlijk heavy rock natuurlijk. En no ja, dat is wel blues rock of zo. Maar gewoon het gitaarspel van deze gast, hoe die mij zongt, mij die gitaar, ja, dat is zo indrukwekkend. Ja. Maar dit is al oude liefde, zeg maar. Hele oude liefde en dat roest nooit. Nee, dat glimt nog als een mooie groommotor. Was het live tune, dus Frank Nee, Marino? nog nooit. Er valt me, treedt hier nooit bijna in Europa op. Nee. Het is valt me een Canadees. En hij treedt alleen maar wat op in Noord-Amerika, denk ik, via de net. Ja. Daar ben ik weinig mensen die hem een keer kennen, denk ik. Ja, hè? Moeilijk, ja. Tam Oosterhof, Warpik, Jestermar. Eerste Mario. Daar heb ik opgegroeid. Geboren, opgegroeid. En daar had ik tot mijn, dan mag ik net liggen, ik denk tot mijn 48, 49 werk. Wennen. Op het Talstreden. En toen kwam ik Hinkertje in. Mijn vrouw. En toen ben we vroeger hier al oud. Ja. Maar eerst maar, het is een bloedmien dorp. Dat is gewoon, ja.
Mist het wel eens of net? Jawel. Ja. Maar qua werk ken dat gewoon daar net. Ik ken wel een heel groot gedeelte, maar mijn winkel zoekt er misschien wel door kennen, maar de onderin zo moeilijk worden, denk ik. En de inbreng. Hè? Want ik ga hier natuurlijk een heel paar mensen, vooral in de stad, er ben een paar mensen binnen yield nodig. Of die stap je maar in verzameling en dan brengen ze dat bij mij en dan jou ik ze netjes yield ervoor. Maar dat had in het dorp natuurlijk volle minder. Dus, en op een gegeven moment weten misschien de mensen hier wat te vinden. Maar ja, dat doe miste aanloop, denk ik. Nee, eerst maar eens een rustig dorp, daar bij mijn street. Zaterdag en middags om 4 uur nog 4 mensen rennen. En dan rennen ze vast naar de kroeg, daar komen ze net. Nee, precies. Nee. Ja. Zei is Burgum is dan ook net geschikt, denk je? Stad is beter, zijn stad is Leeuwens? Ja, maar zo, Burgum, dat had bij u eerst maar en Burgum, alle dorpen naar Burgum, dat is had nooit net zo lust. Als je naar Burgum gang verhoezen, dan ben je een van de eigen wezen. Zo weet eigenlijk. Maar ik bedoel, kom op, ik ben er op mijn eerste stappers ding. Ik gang vroeger op een fiets naar de Pleersta, naar de oude Keyhole, wat nou de Plusmarkt zit volgens mij. Is dat, ja. Nou, daar de oude Keyhole, dat oude gebouw, daar gaan we vroeger heen op een fiets. En dat een helme stiekem bier bij oude Riedstra. Kochten we dan hele liters. Nou, dan winnen we 14 hier of zo, denk ik. Maar dit is een beetje de spanning. Lietsdwarp, eerste maatje in de Grutten dus. Ja, nee, eerste maat. Nee, de Lietsdwarp winnen altijd. Ja. Nou even de duidelijkheid. Het was een platenzaak op het Vliet. Ja. En ik nog een label. Komen we nog uitgebreid over te spreken. En dus inderdaad was toch steeds een proton inkeep, verkeep. Om het zo maar eens zeggen. Het was een hoorspel. Daar wat in. En ze dan hij heeft ondergetekend en wel eens een mooie slayer. Ja, is een pas wel een mooie beker. Ja, die beker. Ja, mooie. Wel voorzichtig werden. Bierpul. Ja, nee, die is veilig. Ja. Hij is veilig. Wat stiet er thuis in thuis oren? Stiet er radio aan? Wel later platen draait? Uw mem die noemers van de Beatles gewoon zo opzetten. Opzetten? Textueel ja, dus? textueel. Want mijn oudste broer en mijn tweede broer die gingen altijd Radio Luxemburg opstaan. Of Radio Veronica, dat we toen nog illegaal was door. En Noordzee ongetwijfeld ik. Die hindert opstaan en wie mem die kon bepaalde nummers van de Beatles zou citeren, al die nummers. Dat is altijd de muziek, die altijd woont bij ons. En dat mocht ik al jaren, dat wie net onchristelijk of zoiets dergelijks. Nee, dat wie al jaren hartstikke mooi. Nee, want wie het gezin wel christelijk? Ja. We zijn christelijk opgevoed. We gaan altijd naar het Heesan, naar de hervormde kerken en kerkassatie. Ik heb alles beleefd, alles meemaken. Snijskwallen, ja zeker. Maar dat we toen als band natuurlijk vond het prachtig. Hè? Ja. Dat zei net als een belasting of zo. Nou is natuurlijk de jeugd had het misschien over, of de band. We drokker kregen al. Maar ik had het nooit als een belasting. Ja, later als je ouder wordt, als je de puberteit komt dan. En je maakt geen stappen en... Ja, vroeger naar het kerkengang naar het korkenbal. En nou, daar gang tussen de heidenen, tussen aanstekens zitten, weet je toch? Ja. En dan nam je een stukje een pilsje. En nou ja, later met hun op stap snijden. Ja, maar mijn broer en zus hadden geen probleem mee. Maar die hielden wel een beetje. Mijn heid is heel betierd overleden, toen ik 12 jaar weer. Och heen. Dus die had eigenlijk nooit in beeld geweest om me als opvoeder net. Net in die puberteit dus. Nee. Ja, begon altijd in 12, maar... Ja. Dus mijn oudste broer, die hiek een proton. Dat wie ik bij mijn voogd toen. En een omke van mij en Usmem natuurlijk. Alleen Usmem die wist op een gegeven moment ik net goed met me om te gaan. Net. Wist een dwarsboom? Ja, ik ben tot mijn 16e week ik een raarjonkie denk ik. Ja. Sommige dingen waarom denk ik, dan maak ik nog wel een lijstje. Maar ja, Usmem had me nog nooit sleen. Nee. Ik één keer het beste klap kregen met de slof. En ik had het idee wat terug te weer. En dat is zeer terecht. Ja, echt. Wat wie ik had weer achterna denk wat wie ik een raarjonkie wie ik toen. Ja, vervelend. Ja. Maar als men wachtte dan altijd, want is mijn broer die weer squalmeester in Ier. En die kwam dan altijd Fredion of zaterdag aan thuis even, een paar uurtjes even. Of een heldere vleespansje is men wat lekker bakt van mijn broer. En dan waren er erop praten natuurlijk. Wat ik dien hier en net in wist er wie net een boek hè, van hoe maakt u mij zo'n soort bijna. Want ik ben een druk baas, nou heet dat ADHD. En misschien had het nou gebeurd, wie ik misschien wel een peilgang of zo, weet ik het wat. En gelukkig is dat nooit gebeurd, want dat hier natuurlijk een grote belemmering was. Ja. Dus, en later is het al even goed kan wel meer. Ik bedoel... ik zit in de moeilijke puberteit. Ja. Maar die broer, wie het doen al onderwijzen. Ja, ik ben een beetje nijkommer. Ik wil krijgen, daar zit dus aardig verschil tussen. Ja, er zit een verschil tussen mijn twee broers en mijn zus. Er zit wat verschil tussen qua leeftijd. En dat had voor mijn opgroeiing heel goed geweest. Goed? Ja, zeker. Vroeger
voor mijn zuster en wat moeilijk om mij altijd met mij te nemen. Hè? Nou ja, dat dus zou mensen niet altijd als- ja. van worst in naar de bak, neem die jongen in mij. Ja, Nou ja, dat ja. voor mijn zus maar niks, dat vlijgt het voor. Op jongen leeftijd vies dat ik verveel. tuurlijk, dat maar rottige lekker. broertje mij of het zusje. of Nou, zo. ik zeg zo, ik ga maar in je zusje, maar dat is mijn favoriete zus, dus ik altijd maar. En dan leer je dingen en dan bepraat je dingen met hun. En dat doe ik met mijn broers. Die ik dat altijd, mijn tweede broer, die wie al heel betiet het huis wij, want die woer aan de verpleging in. En die wie, weet ik net zeker, ik ben me net vast op leeftijd, maar ik denk maar 16 jaar weer al in de dokken, naar het ziekenhuis. Die weer al in Ja, dat wie toen, ik weet niet dat het nou nog is trouwens, voor nevens mij hebben, dat wie heel vaak inwennend. hè? Dus dan zie je die in Pandoch en het fenomeen zusterflat ken ik ook, maar op een hele andere manier. Ja, nou die ken ik ook wel. Noordburg bedoel. Ja, en in Burgermek. Ja. Dan verkering, maar daar is een flat voor de broeders. Ja. En Nou, daar zit een broer dus bij, maar dan in Dokkum. Ja, in Dokkum, in het ziekenhuis. En daar had er zijn vrouw toen ik ontmoet toen. En van mij ben ze maar 18 jaar of 19 jaar ben ze al trouw toen. En ik weet al heel betiet wie ik omgezet er al. Ja. Dus, Moeilijk mandje bij puberteit. We beginnen naar de volgende muziek. Hoe moeilijke mensen sprutsen. En de meeste staan even nu te lezen. Het lijkt een beetje voor de hoorn. Een van de mooiste uitspraken bij liveconcerten. En ik citeer hem nog vaak is: We are Motorhead and we play rock and roll. Is net zo simpel. ja, of we're here to kick your ass. Ja, dat wordt op. Goed, Motorhead. En een opmerkelijke cover. Luister maar eens naar deze. Louis, ja, cover. Maar dat had Motorhead wel vaker in, maar natuurlijk Lemmy. De kar van Tamme Oosterhof, Joert, mijn gast hier in het Ier op Ier. Ik vind nogmaals mooi dat is de beste, Tamme. graag, jongen. En mooi dorst er nog best. Want de huis is wel een beetje zwaar gemaakt, maar dat had wel even uitleggen dat dat gelukkig al hier aan de kant is. Yes. Wanneer kan Motorhead, de metal, de rock in Jestermar in het jongenskamertje binnenvleen? Eind 70, begin 80. En hoe? En dat kwam binnen door de LP van Lochenpop. En dus die heb Dead Man Tell No Tales en nog 3 of jou, dan moest die erop. En die wie toen speciaal uitjong voor Lochem toen. En dat is van mij, dat wie het begin van een oorgrutfestival, mij en ik. Maar waar vond zo'n plaat dan? Dat wie af bij de put, weer dat. Hè. Dan gaan we één keer in de Safety gaan in het put daar. Van den Akker en door hiest de Chinoe put, hiest de Sound and Vision. Maar die, hoe heet dat, die lange jongen, hoe heet dat nou weer? Nou, maak het even uit. Maar bijvoorbeeld dus daar kwamen we wel, maar ik kwam ook in Drachten. Want ik draaide toen wel platen van DJ wie ik toen bij drive-in discotheek East Lake. Van Bo van der Kuip. En, dan, Wat is dan? ik ben echt DJ. Ja. En dan wie ik het speel op mijn plaatsen. En wie speelden ontzettend vaak natuurlijk in Eerste Maar, in Breed. Daar speelden we bijna om een zaterdag bijna. Maar dan weet ik altijd volle bak. En ik kreeg dan altijd, omdat ik in Drachten op LTS zit, kreeg ik van de baas 50 goen en dan moest ik singeltjes keerpje. Maar ik wil wel aardig goed qua inkeer, want ik zocht altijd een trode bak van de goedkeper singeltjes, die het al een beetje uitwinnen. Dus ik kwam altijd maar stapel singles, dus de nice zeg maar, wat we bijna nummer 1 weer en zulke dingen. Maar die kost toen 5 goen of zo, of jouw goenen. Maar ik kwam altijd door de goedkeperbak en dat kost van een goen, dat kost vaker wat uithellen. En zo kwam ik altijd maar in plaats van 5 singles, kwam ik met 10 thuis. En zo zit er ook wel eens wat tussen van Motorhead bijvoorbeeld, of wat net voor te kan. Hoe bist du DJ worden? Ik bedoel, hoe kom je daarop? Terwijl je heel goed praten kan. Ik bedoel, doe kerst nu wel. Ik ben net verlegen om worden. Nee, maar dus is thuis, dan hast je de smaak, dan hast je Ja, ik weer natuurlijk. maar rock. Luxemburg ervoor, Ja, Hilversum 3 denk ik toen. Ja, Radio 3, weet hem later goed. Goede muziek waar het eruit. En dan treft hij in het dorp die zei, als het zin hast, kom maar. Ja, want weer een DJ Burgum, ik zijn broer heet Joop, Sietse van der Wal. Die weer DJ bij East Lake toen. En die houdt op. En toen wat in de kroeg denk ik bij Bo Boersma toen. En daar rekken we wat onder praat, maar de eigenaar van Bo van der Kuip, nou, iedereen in Eerste Maar weet wat Bo is. Die de gekste ding altijd. Waaronder dus die discotheek doen. Maar wist u DJ of discjockey? Discjockey. Ja. Nee, de DJ is trot draaien met plannen, maar doe wie eens hey, Ik geloof dat ik goedenavond. Eerste Maar jongen, je bent benieuwd. Ik praat toch Hollands dan, maar en dit is het volgende plaatje, dat is het nummer Saffa, want ik kijk altijd de top 40 maar en dan kon ik vertellen waar dat zie je op welk nummer en zo, dat vond ik geweldig jongen. Ja, en het grappige, want ik kom uit de hervormde Tjerkenwij en ik moest altijd. Ik wil wel Leids op een gegeven moment besefte ik mij dat zowel discjockeys als dominees
als die begon te praten in hun functie, moest het altijd in het Nederlands. Ja. Dus onze lieve heer, Ja, die verstond geen Fries. die verstond geen Fries. Nee, klopt. Nee, die tik in het Nederlands. Ja. En de muziekliefhebber, de heer, ik weet niet welke Griekse god we hebben voor Delzetten kennen, de god van de muziek, maar die kent echt geen Fries. Hè? Dat is of Nederlands of Engels, Als ik denk nou ik. in Toeberg kwam, in Kattenbra, Ja. waar dan ik. Oh, geweldig. En dan hier een hok vol Friesen. En een Frieske Moest in DJ. Nederlands. Maar dit is de nieuwe Van Hele, dames en heren. Dan komt hij Running with the Devil. Ja. Geweldig. Raar, hè? Ja, heel apart wie dat. En Ja. daar doe je niks om. Nee. Dat is, Maar wel grappig. Ja, dat maakt op een of andere manier. Ja. Maar het wordt graag dit jockey wijzen. Ja, nou, hij vreeg me van, was de DJ worden? Want wie maakt even niet in Havens, toch? Dus ik ga gewoon zijn van, nou, dan wil ik wel een muziekje. Nou, en van tienen kwam door. En ik had vooral me iets van 3 jaar hier had ik die. En ik ga thuis in de winkel, ja, het Zoomhausen. Hij had nog een t-shirt, mooi hing nog van DJ Hupplepup East Lake Drive-In Show. Hier is een DJ naam ook net. En Brammetje. Brammetje. Ja, dat kwam omdat we hier meerdere eerste maders zien weer natuurlijk. We Thomas in eerste maders weer. En dan hier we altijd de kroeghouder bij ons, die nam je altijd Brammetje. En toen werd de DJ Bram. dat groeit. En dat paste wel perfect met het Hollands, toch? Met het Hollands aankondigen. Oh, fantastisch. Ja. Wat een mooie vraag. Goed, maar dan best een keerpje en dan ineens Nou, dan kom je wat singles tegen en dan denk je, wat een DJ. En toen kwam ik het singles zien van Motorhead, Louis. Dit weet ik echt de eerste. Nee, van mij? Nou ja, de eerste keer is het Motorhead Jaddest, of niet? Nee. Dat wie echt op die Lach en Pop LP. Dat is in 12 inch weer dat. Dat is een helemaal zwart, er zit de band op. En die is speciaal, die is ik vrij gewild in het Boeteland, maar die is net in het Boeteland uitkwam. Dus dat was mijn eerste. Maar dit singeltje kwam ik toen zien. En omdat het Louis, dat is een oud nummer uit de jaren 60 wij. Ik ben de voornaam weet ik nog wel Ben nog wat hier die knakker. Maar dat is een hele oud bluesnummer. En ik vond maar zo'n hardrockband dan sites waar wist toch? De cover, ja, dat vond ik geweldig, jong. Ja, dat kreeg wel, dat heeft wel impact bij mij. Ja. En wat doet Dostert voor mij? Net alleen via de plaatszaak, maar ook mijn label. Ja. In die tijd, wist vooral passieve harker? Of bist op een gegeven moment ook weer op reis gegaan naar festivals en concerten? Ja, in die tijd waren we natuurlijk altijd op een paard. Altijd. En eerst het luisteren, later kwamen de festivals. Ik denk dat een van mijn eerste festivals weer... Mijn eerste concert, hardrockconcert, weer Picture and Vault in de Players. In de Players in Burgum? Ja, bij ons. Ja. Dat kon die man handhaven, hè? Wist dat er wel? Moet ik dat hier vroeger? No. In Burgum? Ja. Goddomme, klappen. Oh, zo bedoel je? Ja. Ja. En dan moest die man wel van de rechter komen, dat we in een lokalheid of zo. En dan kreeg je een bekeuring van Goen of zo van de rechter. Maar hier eigenlijk ook gelijk dat die niet weet, hoor. Nee, iedereen skiert in de broek van jongens vroeger. Ja, nee, maar besides that. Nee, dat was een van mijn eerste concerten. Picture en een Vault uit M. Ja, dat weet ik nog best. En die Picture krijgt Bomber, dat noemen ze, krijgt uit. Ook geweldig. Ja. En wanneer de wereld een beetje in? Wie is het een fast club of zo? Ja, ik hier een neef van mij, uit Westergeest. Die weer een periode ouder meer. Nou, en ik ben mijn heid kwijt, ik ben een beetje losbandig en alles. Dus op een gegeven moment ging ik daar wel eens nooit van huis. En die mem dacht, dan had die jongen een plakje. Maar die mem wist net dat we nog volle gekkere dingen deden. Want toen gingen we naar concerten in Zwolle. We gingen naar de tweede aardschok, daar begon het bij mij, in Den Bosch. Daar hebben we voor feit, jongen, Raven, Accept, zulke soort dingen. Nou, toen ben ik amper 18 jongetje hier, weet je wel. Ja. En toen begon het echt erin. Dat weer echt, ja. Aardschok. Ja, de aardschok, ja. De tweede aardschok. De eerste aardschok ga ik met mij maken. Ja, en voor de mensen die het net weten wat het aardschok is een verneemd metal blad magazine. En die organiseerde ik van alles trouwens. Qua concerten niks meer volgens mij. Dat doen ze net meer, denk ik. Nee. Want er is net zien op de box meer natuurlijk. Er is zo'n volle agenda. Toen weer er nog een week en Hellfest, dat weer toen nog net. Nee, dat bij festivals. Hè? Ja, dat ben ik een heel grote festival. Dat ben ik de grootste van Europa. En toen weer de aardschok daar natuurlijk, dat weer toen altijd in het zuiden. En op een gegeven moment ben ze dat verloren, hadden ze dat in Zwolle die en in de jaarbus hadden dat weer. Geweldig, mooi tegen Buurverhuis natuurlijk. Alhoewel, eerst maar Zwolle weer toen ik bijna een wereldreis. Maar het paspoort hoorde net maar in ieder geval. Nee. Hoe die nu? Met de auto? Met de brommer? Dat neefje van mij, die huurde dan bij Birva in Dan Woot een busje. En dan waren hoe heet die dingen? Die stolen dan eruit hellen. Maar dat kon heel makkelijk. Ja. En dan smeten we de matras in. En dan gaan we gewoon mijn man als 14, 15 gaan we erin lezen. Ik had een bier mee. Dat mocht natuurlijk niet, want dan moest maar, wat is het, 8 plus bestuurder of 9 plus bestuurder. Dus zo deden we dat dan. En een portefeuille mee en alles. Iedereen ging mee, weet je wel. En dan gingen we altijd wel de chauffeur ging altijd gratis.
Je hoeft geen intrede betalen en je kreeg gratis eten en drinken van huis. Dat gingen we dan altijd regelen. Dus er was altijd wel een vrijwilliger die voor ieder boer. Nou, en dan wie wat een pimpel in. Ja, en dan gaan we hier naar Zwolle of verder voor het wel. Ja. Rock'n'roll. Ja, dat weer echt rock'n'roll. Ja, geweldig. Had je ooit overwagen om zelf een instrument te bespelen? Ja, ooit wel. Of had je ooit een poging die zelfs? Nee, nou, ik heb vroeger bij de drum met in de eerste markt 20 jaar zitten, dus dat wie wel leuk. Dus ik heb ook een gevoel voor ritme. Ja, ik heb ontzettend gevoel voor ritme. Wat wie een rol bij die drumband? Ik ben begonnen bij de scherpetron. Toen ben ik begonnen bij de pauk. En toen later moesten ze een grote kerel hebben voor de gruttetron. Dus dat weer wel logisch natuurlijk de keuze. En Rint? Ja, zeker. We hebben net spelen, jongen. We hadden heel Friesland spelen. En we hebben mij die nog concours. Maar hier dan een mooi pakje, hoor, of niet? Ja, zeker. Mooi green pakje. Ja? Ja? Met de eerste maand. We zitten er een piekfijn in. We zijn wel aardig goed. We zitten er aardig goed bij. Maar we konden natuurlijk nooit op boxjes in. De Dumico of... wat is die in Snits, is die Crescendo en hier in Ljouwert, hier is die grote jongens. Maar die vereniging dus. Prachtig mooi, ja, want we winnen Bloedfanatiek altijd. neem ik Op een gegeven moment gingen we zelfs leden uit Burgum erbij, want ja, Burgum dat ran ik nooit net zo goed net. En we gingen een samenwerking met hoe heet die nou weer? Van de Klaai, hoor. Die hopen voor kwamen we het water wat weer. Dus zo dienen we dat wat. En zo heb ik dus een heel goed gevoel van ritme. Ik vind nog steeds in een band, maar gewoon de drummer, dat is de motor van alles. En als die motor hapert, of de motor kan het tempo net horen, dan komt de rest erin, dan bongelt de rest erin maar wat achterom. Dan best wel klaar mee. Dus, heel goed, ja. Dus dat is maar, ik had vroeger wel eens een poging die in tot, maar nee, want dat is best wel moeilijk drummen. Hè? Dat mag jou denk ik tegelijk kennen, jongen. Dat is, ja, ingewikkeld. Die beide handen en die voeten, die moet wel Nou, loskennen. en in die wereld, om het zo maar zo te drukken. Bij de metal wordt het en dat noemen we dan in het jargon dubbele bass. Ja, Dan dat worden is we moeilijk. beide voeten voor de bass. Ja, en dan ben ik nog gewoon, dat is de heel-toe techniek, nemen ze dat. Ja, dat- Dan kerst tik, tik. tik, tik. Dus dan kerst eigenlijk wat door drummers. Ja. Maar dan was ik gewoon, die kennen dit heel goed. En dan mij fjouwen. Dan Dus komt- dat is dan roffelen je ze eigenlijk. Ja. Kantelt de ankel en dan Ja. is dus dubbel, twee keer dubbel. Dus Ja. twee voeten. En bepaalde drummers kennen het heel ontzettend goed. Door Gene Hoagland natuurlijk. Door Thomas Haken van Meshuggah. Die kennen het ontzettend goed, jongen. Dat bij drumfilmpjes op YouTube. Nou, dan, het is een hoe crazy het van qua echt. Maar dat is gewoon dus oefening. Ja. Dat ben net volle, hè. Ik denk dat er één Friese drummer is die dit kent. Ian Noemer, die is in het lesje zetten haast, vond ik zeer verrassend. En dat vind ik een mooi moment om even te draaien. Maar straks het even uitlezen. Dames en heren, Tama, Rock'n'Roll, Motorhead, straks nog Iron Maiden. En dan komt hij mee deze hoor. Ja, jetzt wird wieder in die Hände gespuckt. Die Krankenschwester kriegt einen Riesenschreck. Schon wieder ist ein Kranker weg. Ja, Gaia Sturzvloeg. Bruto Sociaal Product. En dit weer een opname uit de jaren 80. Tama Oosterhof, hier wordt de gastbuis. Nou, ik verwachtte nog wel wat dwarsverbonden en wat gekke uitstapjes. Maar deze is eigenlijk nog net omgekomen. Nee, maar hier ben ik een beetje Wat met een druk, fleurigheid, hoor. heerlijk. Ja, joh, ja, prachtig, jongen. Ja, dit En is ik nog Duits. de nieuwe Duitse Welle. Dit had ik te danken aan mijn broer Kees. En die had altijd in Duitsland wennen. In mijn jonge jaren. En daar kwam weer een hele protte. Ik denk om 2-3 weken komen we daar wel bij hem. En dan leer je daar je leert daar Duits en B, je leert daar de Duitse muziek. Ja. En dat was altijd wel dat was altijd een hele mooie tijd. Of dat wie en als je wat ouder, toen ik wat ouder werd, ging mijn neefje van mij ging er wel op vakantie. En dan konden we daar mooi, want hier werden midden in het Teutenburgerwoud. En dat was een prachtige omgeving daar. En je praat over de jaren 80, dus dat wie ik nou langs het rok net op een waaien, dat wie al je volle relaxed er al je wat. En dat weer een mooie tijd. Ja. En dan dit. Ja, dat weer wel mooi. Wat is dit voor noemer? Wat is dit voor artiest? Wat wist er nog van? Nou, Dat ik gewoon- net zo vol, maar ik weet alleen dit noemen, omdat jetzt weer in wie spelen in de hand en wie chillen zijn dat we heel veel zijn met je hand, het product met hem heug. Het klinkt wel een beetje Oost-Duits eigenlijk wel, hè? Een beetje socialistisch. En het is gewoon een feel good noemer, ja. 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 Ja, mooi man. Ja. Leuk om te hebben. Zeker in deze aflevering van Ian op Ian. De metal, ja. Best wat discjockey. En dan komt er wat platen bij. En op een gegeven moment pakst de auto. Dan is naar festivals. Daar wat heen. Ja. En dat is eigenlijk gewoon die kant steeds meer opgaan. Ja, steeds meer. Alhoewel ik net de auto pak. Ik zorg ervoor dat er in je meer riet. Zodat ik dus graag even wat drankje nemen koe. Dus daar zag ik goed hier ik het wel van kwart.
En zo dienen we dat wat. En dan vliegen we van Holvert vliegen we naar Zuid-Limburg. En net vol net Boetland. We gaan eens een keer in België geweest. Of naar Duitsland had ik een keer motorrijd en sectionkist. Ja, dan weet ik het wel. Ja, dat is een broek. Ja. En met sleppen. Ik ben een kennis daar in Duitsland. Dat we goed regelen. Want dat wist door mijn vader ook nog vroeger. Dat we, zelfs al in de bands, vond net zo vol on op dat hier. Maar toen kwam ze erheen om een soort reunie weer. Toen kwam ze weer alle even meestens in en oren meestens in. Voor de sfeer. Of doe je dan één keer een band dat is helemaal flabbergasted is. Waaronder dus Rammstein bijvoorbeeld toen. Nou, ik denk dat de meesten toen een beetje flabbergasted waren van wat is dit hier. Ja. Hè? Ja. En dat ben een mooi ding. Ik bedoel, en zo praat ik nog met mensen die in To The Grave gaan. Ik zei, dan net volle bands. Maar ik zei, het is een beetje het zwerken. Hè? Je ontmoet ik wel weer. Biertje, en zeker naar die 2 jaar shit die we zo'n oor zijn hadden. Ja. Dan is het mooi dat je er even uit bij. Ja. Wanneer is het punt kwam dat Storst, ik wilde wat meer met waren in die zin, dat er is een label. Ja. Hoe lang is dat eigenlijk al? Ik denk dat label heb ik nou sinds 2010, denk ik. Toen ben ik begonnen met die Frisian Metal Massacre uitgaves. Toen ik een keer op een nacht waar ik wekker en ik denk van, ik weet het. En, dat mag zelf doen. Ja. Toen moet ik hier 2 bands, ik wat contact mee. En toen zien we wat te bedenken, wat kunnen we doen. En toen dacht ik, als ik nou gewoon 10 sponsors ben qua vind, dan kunnen we dat misschien uitbrengen. En toen weer erin die zei van, ja, maar als we nou de provincie vragen om subsidie, of het wordt je Friesk, broek of Friesien, dan is de provincie gauw klaar met wat geld. Ach jongen, toen denk ik waar alles betalen. Ja. En toen hoeven we alleen maar wat werk te doen om het, je binkwaf weer een puzzel, die lijkt op tafel en die moest winkel zetten. Welke bands stien erop toen? Die Meon. Lionite. Nou, dit is wel heel wat. Want dit ja, dat ben ik waar. Maar ja. Mijn geheugen is ik net meer helemaal 100 punten. No. Kom wel weer. Maar goed. Dit zit ik reed, dat weet ik wel. Ja. En nog een. Maar dat weet ik even niet meer. Maar het maakt het niks uit. Die vier bands die halen alweer hun contributies die en dat weer begin dus? Ja, en bepaalde mensen gaan mij sponsoren. King Kong Records, Rento had mij sponsoren. De tattoo artist. Ja, de tattoo artist. Dat heet hoe heet het nou bij? Dat heette niet nou Neushoorn, maar dat heette toen. Ja, Romein hier. Romein, ja. Iduna. Die al je mij sponsoren. En toen had ik zijn van een cream al jaar een stapeltje LP's. Al je mij door. Dus ja, op die manier kon ze een geld ik ben verdienen. Of wij aan, whatever wat ze wonen. Nou, dan zie ik al jaar akkoord. Dus volgens weet ik 2500 euro bij me kwam. En konden we die LP uitbrengen. En zo is dat een beetje begaan. Ja. Wat had je verder uitgebracht in vooral de beginperiode? Nou, het hier daarna kwam deel 2 dus al van die LP. En toen hebben we heel veel verzamel-cd's uitgebracht van Frieske bands. En dan vreeg ik gewoon op Facebook van jongens, wie ben we van plan een cd uit te brengen. Als iedereen 100 euro levert, dan kunnen we het zien en 15 bands erop. En dan kunnen we weer een cd uitbrengen. En zo hebben we dat wat dingen. En dan stuur ik die cd's op naar de aardskak. En ik stuur ze op naar oren recensisten. En dan worden er wat recenseerd. En zo hopen we wat dat uw eigen bands, als ik dat zo zeggen mij, Frieske bands, dat die wat naar voren poest waren is wel. En ik stuur hem naar radio in op of radio draaien, stuur ik hem op. Net dat hij er een programma die. Maar ik denk, ik wil altijd erin sturen. Ja. Echt promotie dus? Ja, echt promotie. En plus, ja, wat is ik wel leuk. Ik bedoel, hij is nou correct, stap met Friesland pap, hoe heet dat? Nauta. Sjouke. Nou, die kan bij mij. En die woont natuurlijk al die cd's voor in zijn archief natuurlijk. Ja. Dus dat bloed ik het leven lang bloed dat in het archief. Zolang er een er is, dan staan die LP's en die cd's al in het archief. En het is altijd Friesk, weet de Bibel en altijd. Maar ook zei jij dat label vandaag? Big Bad Wolf Records? Maar even. Hoe best op die naam kwamen eigenlijk? Dat kwam trouwens een vakantiehulp van u. Want ik hiette vroeger natuurlijk toen in de eerste maand weer East Lake Music. En toen kwam ik in Ljouwen te weten. Toen zie ik de hele tijd de praktische wat maak ik nou haast. En ik zie in die tijd ried ik naar Harley Davidson. Dus ik ging hier een Harley Davidson t-shirt met Wolf erop. En we moesten nog aan het werk. Ik werkte toen bij de Stjonkfabriek. En ik hier een vakantiehulp mee hier in Ljouwen. En die zei me omkomen en die zei het t-shirt. Die zei, yo Big Bad Wolf, zit eens even op joh. En toen preuning die woorden eens even. Ik denk van, nou, dat bekt ik wel lekker. Ja, het bloed wel hing in. Ja, en dan begint mijn B. Dus als er dus op alfabet zag, steen ik vooronder. Dus. Ja, praktisch. Ja, maar dat klopt ook. Maar dan zie je maar eens op in jouw platenzaken Leeuwarden. Dan is het eerste, boem, Big Bad Wolf. Oh, mooi toch? Ja. Oh, dus die namen zing je me. En dan had ik dat mijn vrouw eens even prioletten.
Nou, die vonden het ik, want die zei, ja, dat bekt wel. En zo hebben we zijn van, nou, dan doen we nog Big Bad Wolf Records. Ja, want eigenlijk vind ik het een heel sociaal idee. Dus meisje al, een beetje coöperatief, bijna. Ja. Er lijst een patiënten in. En iedereen doet mij. Ja, dus Nou, het is en- net de klassieke platenmaatschappij van... Nee. En dat zit er eigenlijk nog wel een beetje in. Wie vreeg je nog vaak om bands van, nou ja, hè, sommige bands die denken echt dat ze Metallica Slayer binnen. Maar Nou, het begint ik met zelfvertrouwen, toch? ja, dat is weer, ja. Maar, en dat zal ik net ontkennen, ja, maar achter naar Maar in ieder geval dan vreeg ik vaak van, nou, wat is je doel? Wat wil je met waan? Is het alleen maar om een cd te brengen en dan die gewoon verkeerd bij een show? Of wil je dat we het opsturen? Nou ja, en dan vertel ik een beetje wat het al je kost het al jaar. En daar zit ik vaak net in jonken. En dan qua prijs net. En dan, nou ja, dan komen we wat urine, weet je wel. En dan, ik ga een maat van mij uit Tilburg, die doet mij. Dus die doet zien het stukje in het zuiden van het land en het midden. En ik doe het in het zuiden, of in het noorden en het midden. Dus dan pakken we alles, weet je wel. En hij had heel veel kunde in België. Dus dat scheelt. En in Duitsland, want hij doet een hele proto met die jongens, en met management ook van Creator en Solomon, zei die jongens. Dus ja, dat is gewoon heel, zeker dat het trash is en oldschool metal, dat is heel belangrijk in Duitsland. Hè? Dat is nog belangrijker als bij ons. Ja. Maar de liefhebberij voor de muziek spreekt je wel heel goed uit. Hè? Dus, Ja, du moest altijd, maar du kan net zomaar zeggen, nou ik zet het even uit of zo. Ik geloof net dat Tam Oosterhoven inmiddels binnen is mij fantastische platendeals en miljoenen verkopen. Of wel. Ik bedoel Nee. echt net verkeerd, ja? Maar, Nee, maar dat zeg ik. Ik zit in alle bands die we behandelen, we doen het al je gratis. Wij betalen je de promotie. En als je hem zou bekend worden als Metallica, dan stuur ik een factuur op van een miljoen of zo. Ja. Dat doe ik nog wel. Ja. Ja. Maar je zit En er nog net iedereen lacht tussen. erop. Nee, die zit er nog net tussen. Maar je lijkt je er al jaren op, maar je wordt het gewoon controleren. Als maar langer dan volgen was. Juist. Ja. Ja, nee, dat gebeurt gewoon. Ik bedoel, wie je bands in Friesland zitten, jongen, daar zit zoveel potentie in. Maar het is het trots zetten. Het wol, van Wollikwol. Ja, echt wel. Ja, Karakter. ik bedoel, doe maak eens niet wijs dat dat toen Metallica hier in het noorden toerde, tot ze in de West-Rijn spelen, dat ze daar een baas geld voor kregen. Dat maakt eens niet wijs. Spelen ze misschien voor 1000 miljoen of zo, denk ik. Om maar te spelen. Maar gewoon voor gaan. Ja. Dat is hem. Ik let me op. Gas aan. Ja. En dan alleen maar van eten en drinken. Maar jongens, ga ervoor. Ben je een beetje te verwend in deze hoeken van de wereld? Nou, sure, het is wel zo, Nootje-Wurg. Wie in Nederland of Europa hebben we sowieso verwend. Ik bedoel, wie haalt alles hier. En natuurlijk mij er een baas geld voor betaald in Wurg. Maar dat is nou een belemmering natuurlijk. Omdat je bijna €3 van een liter benzine aan het betalen moet. En de ballen wordt aan het duurder, alles wordt aan het duurder. Maar op zich, wie had zo ontzettend goed. Wie had alles nog. En hier in Nederland gaat er zeker nog net een deel van de honger net. Dus ja, wie mag net te volle zeuren. Net voor de hemel hier. Nee. Zeker net voor de koffie. Nooit. We gaan een plaat draaien. Fire Down Under. Yes. En dit is lekker pittig, kan ik je vertellen. En het komt van Riot. De kader van Tam Oosterhof. Joet, mijn gast in deze Ian Opinie. Ja, lekker. Fire Down Under van Riot. Favoriet bandje. En dit had ik wel indruk op, die maakt leuk. Maar dit is ook alweer van een favoriete periode. band, dat bloedt natuurlijk altijd Motorhead, Ozzy Osbourne en Iron Maiden, zeg maar. Maar dit is gewoon een prachtig mooi voorbeeld van hoe het Amerikaanse metal ik wijs ken. Want toen ik jong was, in diezelfde tijd, eigenlijk hetzelfde als Riot toen. Hier is Red en hier is de Wasp. En dan weer wat van die gelikte bands, Motley Crue. No bands, Motley Crue was heel populair. Maar dat weer van het hair metal en al je optoefte hier. En een proton lijntjes onderweg. En dat weer, dan is toch even, deze muziek toch klinkt even wat metaler dan die hun. Het maakt vandaag wel wat rauw. Ja, toen de term death metal en black metal bestiert toen eigenlijk nog net. Maar dit week gewoon lekker stevig, is wel lekker opzwepend. En ja, dat is een prachtig band, Riot. Yes, ken je mooi reden. We hadden alleen maar over het label horen. Nou toch nog even die platenzaak van die. Ja, ja. Dat is gewoon een heel verhaal. Ja, wat hoe je dat ontstaan? Nou, ik ontstaan onder andere in de eerste maanden. Het is een beetje begonnen maar het begin van internet, toen dat kwam. Want toen koest er een keer van, hey, ik mis nog wat in mijn verzameling, een cd'tje of een LP'tje. En ik koest heel makkelijk, zie ik je op Marktplaats. Dat hiette toen nog het in zat trouwens, dat hiette Oors, dat weet ik niet meer hoe dat hiette. En eBay, weet ik al voorzichtig waar je wat bezig. Ik heb een creditcard, dus dan kan ik eBay-koers mooi bestellen. Nou, en toen kwam ze erachter van, hey, ik kan dat cd'tje bestellen of ik kan een mooie poster ergens bestellen. Maar ja, toen zeg ik kan een keer op dat Marktplaats staan van, hey, ik heb 200 cd's te koop.
En dan hier er een lesje erbij. En dan denk ik van, nou, wat maakt maar die rotzooi. Maar er zit wel een cd tussen die ik graag wil. Ja. Dan ging ik naar zo'n persoon daar en dan zei het van, nou die cd die en dat wil ik wel 4 euro voor Jan of 10 euro. Ja, maar ik wil die andere rotzooi ook kwijt, zei hij dan. En dan zei hij, voor 100 euro mag je alles meenemen. En dan, toen dacht ik van, nou ja, vooruit maar. Ja. Maar toen kwam ik erachter dat er andere mensen zijn van, hé, maar ik wil die cd wel, ik wil die wel. En zo, ik mijn eigen cd weer gratis kreeg, zag ik dat op een gegeven moment. Ik denk van, nou, dat gaat wel mooi. Mooie handel. Ja, mooie handel. Maar ja, toen gingen we hier verder en toen hing ik dus mijn bejaardenhoesje in de eerste maand. Om een na te volstemmen bananen vol mij LP's en cd's. Ja, dat wat een praktisch probleem dan, hè? Ja, en toen hing ik gelukkig de wijn en hing mooi naar de wijn ik dan. Ja. Dus ik ging geen vrouw toen in die tijd, dat scheelt wel. Nee, maar de wenning vol mee... Ja, ik het slipcam ik er niet jong, want het was een bejaardenwenning, zoals ik zei. En op een zolder hing ik echt alles volstemmen, LP's en cd's en muziekboeken. En ja, dat zag ik ook dat heel langzaam. Nou ja, en toen op een gegeven moment kwam het klem te zetten. Nou ja, en toen dacht ik van, ja, ik wil eigenlijk wel eens een keer een zaak beginnen, weet je wel. Nou ja, en toen ontmoette ik mijn vrouw, Henke. En toen, nou, die fantaseerde ik wat mij. En nou, weer reden we gauw zijn we sneezers een keer even naar een rommelmerkje om nog meer handel te vinden. En toen kwamen we weer op het vlier erin met een steenbootje op te koop. Ja. En toen hebben we even informeerd, daar later hebben we jongen. Nou, dat was een gigantisch groot huis, jongen, echt. Dat was onder en boven prachtig mooi. En toen had ik die man I made him an offer he couldn't refuse. Zo. Dus ja. En wanneer wie dit? 2006 denk ik. 2006 of zo. Weet ik niet meer. 2008 ben ik de zaak begonnen officieel. Want toen, ik werkte toen nog bij de Stjonkfabriek. En nou ja, daar heerste toen van alles wat er gebeurde. Er was al je drukte er in de fabriek, maar saneringen en weet ik het wat. En mensen moesten voortaan, mensen moesten studeren. En ik hier al zo lang voor squallen geweest. En ik hier al eens een keer een cursus van 2 jaar bij de Stjonkfabriek. En zo'n nak hier dat toen trouwens, Stjonkfabriek is ja, maar dat weet iedereen wel in eerste maar in de buurt wat ik bedoel. Had je naar Burm en richting Breiging en een roeken vertal je. Ja, en ik zei altijd, ja, toen zei ze het netjes, het roekt. Ja, zo vind ik het roekt een beetje. Ja. Ik kreeg aan mijn pensioen daarbij, dus ik moet wel, ik had er 24 jaar werk. Dus. Het roekt een beetje. Ja. Dus toen rek ik daarbij. Omstandigheden. Maar won mij een koper en handdrukjes is maar net een gouden, maar won koper. Dus ik. Het kost investeren. Ik wil investeren. Ik hoefde niks te lenen van de bank, niks net. Ik wil alles doen wat ik wil. En ik hier al een helper de handel. Dus het weer een kwestie van, ja, hoe ze beginnen. Nou, en toen had ik echt een jaar helemaal niks doen. Echt feestvieren. Sabbatical. Ja. Maar en Henke, die had een beetje werkt, die een beetje mij. Mooie vakanties gewoon. We hadden een mooie vakantie in 1 jaar. Dat hadden we zelfs uit wel, ik denk wel 7 weken voor het West. Dan hebben we Oostenrijk bij me begaan, toen in Zwitserland, toen naar mijn maat in Frankrijk. En toen op een gegeven moment hebben we gezegd, nou, dan beurt het nog wat tinder, dan mogen we naar huis, weet je. Dus dat was een van de mooiste jaren toen. Nou, en toen ben ik langzaam begaan. Ja. En toen is het heel langzaam zo begaan. Je had een winkel nog steeds. Ja. Maar ik neem aan internet belangrijker voor die handel is? Of de mensen die het bij mij in de winkel... Als er mensen die komen te sneupen? Ja, maar een heel veel mensen ben het sneupen net met wend. En zeker net het sneupen op... Ja, bij mij is het echt sneupen. Er is ooit een autist die had zijn, die moet bij het maar kijken, niet zoeken. Dus ja, ik niet op me horen. Ik ga een heel paar leuke dingen. Alleen de meesten willen alles, dat het hapklaar kleer lijkt. Hè? En dan, als je dat haalt, vind ik, als ik bij een zaak kom, dan kom je nooit meer iets in dat onverwachts is. Maar dan zie ik je, ik zie je die LP van Iron Maiden. Dus je gaat naar de ITA en verder kom je net. Nee. En gelukkig ga ik nog een heel paar mensen niet voor sneupen. En op internet kan je altijd sneupen natuurlijk. Want ik kan alles op Discogs staan en naar eBay voor hen. Maar eBay, daar werk ik net met mij. Nee. En ik ben nog mee met mijn eigen website om die te vullen. En dan ga ik er net een hele pot reclamematie ervan, maar dat komt heel langzaam, komt het ook weer door. Maar voor jou is Discogs... Ja, dat is ontzettend belangrijk. Ja. En dat gaat de hele wereld wordt net volgens mij. Ja, we beginnen van Manam tot Sydney, Australië, tot de Hawaii, Rusland op het moment even net. Nee. Maar voor de rest gaat het door de hele wereld, echt. En is er een lijn tussen wat populair is, of is het echt heel breed en van alles wat? Het is alles. Dus ja, het maakt natuurlijk ook verschil wat 6 toe te keer hebt. Ik ga nou... op het moment is de metal best wel een beetje moeilijk om een beetje goede metal te scoren. Wereldwijd? Dat gaat wereldwijd, ja. Maar ik ga nou bijvoorbeeld een hele mooie tas met al die goede Nederlandstalige LP's binnenkrijgen van Willeke Albert. En die zullen er echt punt gaan uit. Dus ja, daar kan je geld verzinnen. En vroeger werd ze van dat wil ik net halen omdat ik er net achter sta. Maar nou, ik ondernemer en ik maak wel de hypotheekbetaling bloeien.
Dus, en dat ik dat mijn kopje water dan ken of een bakje koffie, dat zullen we dan wel. Het gaat om je altijd aan. Ja, daar draait het wel om. Want ja, de squashje met Rikje, of in dit geval zo min mogelijk Rikje volgens Den Haag. Even naar die Soens, is te dwaan dit werk voor jou? Het is wel, op het moment is het wel zwier. Ja. Want ik... nog iets gelukkig geen straten maken, dus dat scheelt. Nee, dat scheelt eind. Ik heb mijn werk zitten verzinnen. Maar het is gewoon heel moeilijk om me te concentreren. Die concentratie ben ik een beetje kwijt. Ik ben heel veel dingen vergeten. En wurden kan ik niet meer vinden. Maar dat komt al wel weer om. Alleen, dan zit je om beetje zo'n minuut of 4 uur achter de computer en denk je van, wat doe ik hier? Ja. En dan zo wel eens op het horloge zo van, dan smijt ik de fiets ben, het boeten ben en ik ga naar boven. Ja. Nou, en dan ging ik rustig op de bank lezen of zitten of ik ga naar bed. Dus dan ga ik wel eens even nog even gewoon even de egen tegen van wat. Ja. Label, winkel, nou die liefhebberij natuurlijk, de hele muziek. Dit is een beetje die takopstek of best er wel eens een ontnijting om heel wat oors te doen? Nou, het zou mooi wezen dat de financiële druk er al weer. Want je gaat al die druk van ik maar geld verzinnen. Dus daar ben ik wel eens aan het denken van hoe kan ik dat doen. Maar aan de andere kant denk ik van nee jongen, dit is die passie. Dit zal nooit voortgaan. Wat hoort best toen nog? Ik ben 58, ben ik vorige maand geworden. Ja, Drees stiert ook nog een kleermedaille verloren. Nee, daarom. Dus ik maar trots dat, wat is het, 68? Je bent nog wat zien hier onderwijs. Ja. En dat hindert er al niet. Want het werk wat ik doe, ik zei voor wat me gebeurt, zei ik altijd van je kan wel 100 mee worden met dit werk. Dat is ik wel zo. Maar je moet er wel steeds weer wijs zijn. Dan heb ik wel het gevoel van, heb je zin in. Ik heb een beetje zwaar geleerd om de rustmomenten te nemen. Terwijl ik dat voorheen, die ik dat nooit. Week 8 dagen in de week 30 uur thuis bezig, zeg maar. Ja. En ik heb soms nog wel eens het gevoel van ik moet opzetten, weet je toch? Van dit maakt dat van. En nu denk ik zo van ja, jongen, dat maakt wel, maar dat kan morgen nog. Ja. Dus dat manjana gevoel, dat krijg ik steeds meer. Het komt steeds meer om hoekjes in. Nou, op het Vliet. Ja. Op het Vliet, maar ik altijd denk aan de Woordpik en Rommie. Ja. Ja, die werden net 4 voor mij. Die zit op zijn stwoltje. Volgens mij zit het stwoltje, want hij wipt altijd. Ja. Zit volgens mij de groeven er nog in. Want ik zie hem nog zitten, wippend. Flesje bier, jongen, met sigaar gewoon. Ja. Wanneer, waarom naar Eerste Maar ooit nog eens of net? Ik zeg altijd, als ik naar Eerste Maar, als we erheen gaan, dan hebben we daar een tweede hoeske. Mooi on een burger maar. Maar jou, het Vliet bevalt prima. Het Vliet, dat is net per se een must. Maar misschien op den duur wel de zaak verkeerpje. Of het huis, het pand. En dan ergens of we Sofie binnen een senior te wijzen. Of we dat bij mij willen. Dat ik dan zeg van nou mooi seniorenflat. Maar uitzicht hoe jou het, dat zoek ik wel. Jawel. Ja. En dan gewoon boeken pakken die ik net ontdekt kom. Die ik graag lezen wil. Want ik heb stapels boeken wil. Van hoe de oorlog tot hoe muziek. En neem het maar op, hoe eerst maar. En er is een boek kwam over mijn paken vorige week, 12 weken geleden. Mijn 2 broers hadden het uitgebracht. En dat moet ik gewoon lezen, maar ik ken er de rust net van vinden. Omdat we er waren. Waarom een boek op paken, een bijzonder verhaal? Nou, dat is toen hij met me overlijden kwam, toen hebben we de change gedaan. En toen hebben we daarna machinaal kwam we per ongeluk eigenlijk bij het ouderlijke huis van die spaken. Dat werd met mijn mem gebracht is. En dat was zo mooi en prachtig. Dat toen kwam mijn broers mij het idee van wat is jullie geschiedenis achter al hier? Toen kwam dat stier uit de Keep. Toen had een echtpaar uit Holland, die had het hele speeltje gekocht. En die woonde daar een landgoed van mij. En dat mij net samen. Het Wutje landgoed, dat schijnt al wat beladen te wezen. Dus toen mijn broers dat vertelden van dit wil ik dat doen. Toen stond ze ervoor erachter van doe dat maar. Want dan kan je hem voor u alles uitzieken. Dan hoeven we niks te doen. Nou ja, en toen weer strijd verder. En toen vonden ze zoveel dingen hoe mijn paken en hoe de naam Bijma van die mem. Want die mem is een Bijma. Dus ja, en toen kwam ze op een gegeven moment erachter van het weekend dat wel in boekvorm doen. En dan hebben we 12 weken geleden een soort neef en nichten daar, jongen. En dan het boek gelanceerd en grote stukken in de Dokkumerkrant, in Actief. En weet ik het, hoe had er allemaal verhaaltjes. Ja, heel leuk, ja. Komt er ook nog eens een boek uit Tama? Waar weet, hoe het label? Ja, dat zou wel mooi zijn. Nou, die plaatszaak. Ja, het geheel. Ik bedoel, er ben al heel veel foto's maken. Hè? Alle fotografen in Leeuwen en omkring die houden al bij me geweest. En beeldverhaaltjes. En ik wil stage erin, dus komen er wel eens langs bij mij. De term het Steven Piemeltje, dat is helemaal. Ik weet dat dat zin kan best toevallig. Ik had ooit eens een keer 2 famkes bij me gaan van het Friesland College of zo. Die moesten
Een stuk schroeven over de muziek en wat het dan weer. Nou, ik zei, ja, dat moest op zijn Hollands. Hè? Ik zei, ja, dat moet het stijve piemeltje gevoel moet het zijn. Die vrouw die ziet me aan, dus ja, maar we hadden het door. Ja. Ik zei, als ik dan muziek hoor, dan moet ik gelijk, bam, zo door. Nou, toen voelde ik kwartje wel. Nou ja, later had Toen bestond er nog in Me Too zeker. weet ik net. Nou, ik ging rare dingen verder. Dus ik bedoel, ik stier 2 meter van een aan. Maar toen weer eens een kunstenaar bij Romein toen en zo. En toen hier die Harry Krikke en ik, die hier die portret ergens zien. En Harry Krikke, die had dan altijd een biergeladen op zijn kele hollen. En ik hier de hand bij mijn piemels. Ik heb een stief piemeltje stier erbij zelf. Dat staat ergens op internet. Dat is wel mooi, ja. Een mooie spraak. Ja. Nou, waar weet een mooie subtitel van het boek. Stief Piemeltje. Ja, Stief. Ja, geweldig. De woordpik in De wereld in de stad. Ja, prachtig man. Mooi jongensboek. We draaien nog één plaats. En dat is Iron Maiden. Ja, en het linkje naar toch nog Nederlands Golden Earring. Want daar ben ik natuurlijk, dat is ik een van de bands waar ik natuurlijk mee grootgebracht ben. Trom in broers en zus. En dat nummer Ce Soir, Kill Me So Soir. Dat is een prachtig nummer. En Iron Maiden hier vroeger altijd vermoorden om nummers te coveren. Van Sammy Hagar tot het neem het maar op tot Thin Lizzy. En toen had ik een keer de Golden Earring in. En dat bleek later uit het boek dat het uitgebracht is verleden keer. Maar Steve Harris is een gigantische fan van Rinus, dat is de bassist. Die had zijn van, als Rinus er net weer hier net bassist wordt bij Iron Maiden, had hij zijn, Steve Harris. Dus dat vind ik geweldig als een zanger als Steve Harris daarover praat natuurlijk. Maar dat is ook een geweldig nummer natuurlijk. En wat vond je ervan? Ik neem aan dat misschien wel schrokken best van het idee dat Iron Maiden ooit gewoon in de woorden. Dat is ongelooflijk. Hier in Burgum, Iron Maiden, dat is geweldig. Dat is in eigen wereld. En wereld. moet het dan aankondigd, ik nou, good evening Belgium. Wist dat dat zei? En later zei nog, I'm sorry Burgum. Ja. Maar hoe wie dat om die grote helden... Dat was geweldig, jongen. Je had bijna voor ons die een heel skof, maar op een gegeven moment houden ze dat net meer vol. Nee. Ja, en ik kom dan wel aardig natuurlijk onder de siepelsap zitten. Maar wel een bijzonder moment. Ja, zeker, ja. Maar als je dan achterna jaren dat dan van Wardrock de moeilijke periode inluidde, hè, omdat de latterlij zo allermachtigste heug toen, dat ze dat misschien toen net dwan in je maat. Maar ja, Iron Maiden in Burgum, waar kan het zitten? Ramstein in Burgum, waar kan dat zitten? Slayer. Hoe vaak hebben we Slayer in het jongen? Hoe vaak hebben we Motorhead in het jongen? Ronnie James Dio. Geweldig, strapping young lad. En dat achterna is dat ik Devin Townsend. Geweldig man, dat hadden we er al eens jongen. Ja. Dat typo negative. Man leeft al niet meer. Dus ja, mooi tijd joh. Je weer raad. We praten nog eens terug. Ja, graag. Ja. Tammo Straf, dank u wel voor die komst. Tiger. En wij draaien Iron Maiden en het nummer Beste Probleem nog eerst. En ik wist niet pro de zoen staan. Nog even een pro de herstel vanwege. Volgens mij maken hartst. Oké. Tot de volgende keer. Dank u wel. Jo. Remember that song called Kill Me from Vic Thames' last LP. Too much of a risk for a golden disc.